Para mim também é prazer conosco por receber o ministro Wiersma aqui na Anam para a visita de trabalho que ele vem fazer. Hopi trempang dentro do período como ministro. Isso aqui segura algo que é importante para nós ministros conhecer e saber a situação de nós aqui na Anam. Para assim ora é tópico de boneiro submesa que não pode ter uma imagem junto com essa aqui de kuta basar riba e experiência que não estava aqui não. A visitar diferentes escolas, maneira ministra bisa e não também é mesmo por a mira com o uovo, que a situação está, que adelanto tem riba é área de ensinança, pero também que está é reto não que nós temos que surpassar ainda. Eu zet is wel in gesprek ook met het koraal. Kijk, het gaat bij ons erom dat we de kennis die er is, de beperkte middelen, mankracht, etc. die we hebben, dat we die zo efficiënt mogelijk gaan inzetten. Ik hoor dus net wat wordt gezegd van mogelijk komt er helemaal geen wet voor speciaal onderwijs. Kijk, het is niet de bedoeling dat we alles ook compleet overnemen. We hebben bijvoorbeeld ook niet de WMO-wet. En waarom is dat? Niet omdat we de voorzieningen niet willen of niet dat Den Haag inziet dat bepaalde voorzieningen hier moeten zijn, maar die worden volledig gemaakt gebaseerd op de situatie in Nederland. Je moet je indenken, dan komen er van alles en nog wat bij, terwijl wij als eilandgebied heel erg roepen van keep it simple. Dus ga niet hele moeilijke dingen bedenken, want het gaat alleen maar meer tijd kosten. Laten we met z'n allen kijken hoe we op een pragmatische manier de dingen kunnen oplossen. En dat is nu gewoon ook voor wat betreft het speciaal onderwijs. Het is een traject dat een tijdje gaat duren, maar ik kan wel verzekeren dat gebaseerd op ook gesprekken met EOZ, dat ze wel de drive en de bedoeling hebben om het zo snel mogelijk veel concreter te maken.